Samen zijn ze sterk. En wat ben ik blij dat we deze appel weer laten zien dat het Oranje Fonds is voor het hele Koninkrijk. De grote appel gaat naar Junto Grandi, Grandi Junto. Van Fundación Movimiento da Vida op Aruba. Gefeliciteerd. Dank u wel, majesteit. Ja. Fundación Movimiento da Vida, marcha para bien. Aha, en mi pensa bastante orgulloso. Zie no? Ja. Ik vroeg of ze trots zijn. Nou, dat zijn ze, maar dat zien we ook zo wel. En gelukkig. Gelukkig en trots, dat snap ik helemaal. Want ja, ik wil eigenlijk graag wel even van jullie allemaal weten, hoe voelt het nou? Samen zijn we groot. Ja, want dat is eigenlijk de naam, hè? Ja. Junto, Grandi Junto. Het draait om ouderen, dat vertelde de majesteit net ook al even. En jullie komen van Aruba. Hoe speelt het probleem van eenzaamheid daar op de eilanden eigenlijk, daar op jullie eiland? Groot, vooral toen de COVID begon. De doelgroep die het meest kwetsbaar was, zijn de ouderen. En gelukkig kwam Fundación met het project. En daar kwamen wij om die steentje en die hoeps aan hun te geven. En gelukkig, deze prijs is ook voor de ouderen van Aruba. Omdat zij doen mee aan onze programma's. Zonder hun hebben we geen appeltje. Ja. Nou, dat snap ik. Mooi, heel mooi. Ik ga even naar u. Wij kennen natuurlijk de eenzaamheid hier in Nederland. Daar hebben we het ook over gehad. Maar als we kijken naar Aruba, hoe ziet eenzaamheid er daaruit? Is dat anders dan hier in Nederland? Nee, hetzelfde. Houd er maar vast hoor. Het is hetzelfde. Eenzaamheid blijft eenzaamheid. Dus samen proberen we het tegen te houden en te helpen om het om iemand gelukkig te maken. Maar soms lukt het niet, hè? Eenzaamheid heeft geen kleur, geen niks. Eenzaamheid voelt iedereen hetzelfde. Is gewoon alleen zijn, maar gelukkig zijn organisaties of personen die om een ander geven. En gewoon wat die groep, de eerste appeltjes zei, iemand zien is heel belangrijk. En de gevoelens en iemand in de hart te hebben is heel belangrijk. En daarom denk ik dat eenzaamheid kan ons iedereen voorkomen. Ja, en ik ben nou toch ook nog even benieuwd, waar gaat hij staan? Waar gaan jullie het appeltje neerzetten? Een kantoor. Hij krijgt een mooi... 4 keer die appeltje krijgen. Nee, hij krijgt een mooie plek op kantoor. Nou, heel erg gefeliciteerd, Marcia Pambieng nogmaals. Fundación Movimiento da Vida.